De rij was gesloten, mevrouw Van der Plas. Nou, volgens mij was die al gesloten naar de heer Van Baarle toen straks. Ja, en toen zei de heer Wilders, ik heb nog een vraag. En toen heb ik ook gemeld hier in de Kamer. En nou, ik voorzitter... zag mevrouw Van der Plas, ik spreek en we laten elkaar even uitspreken. En toen zag ik u niet uw hand in de lucht steken om te vragen of u ook nog een vervolginterruptie wilde. En dat wilde de heer Wilders wel. Ik schors een uur tot 9:10. Ja, dit is echt schandalig.